Wat zijn jullie hier aan het doen? Wij volgen de lochtroute langs de boerderijen hier. Nou, je hebt een app, dan krijg je de route. En bij bepaalde punten wordt een verhaal verteld over waar je staat. Dit is Margje ijsboerderij. Klik je op de app en dan hoor je een verhaal over deze ijsboerderij. Vandaag is de Lachjestour van Verlachte Boerkerijen. En dat is een tour Warkum en omstreken. Het is een initiatief van LTO, maar het is vooral vanuit het platteland en de boeren die dat dan opzetten met elkaar. Ik leid hier de mensen naar onze boerderij toe, zodat ze door onze stal kunnen rijden. Ja, ze kunnen er doorheen rijden en dan kun je onze koeien bekijken. Op je app op de telefoon kan je dan een verhaaltje krijgen te horen over onze boerderij. U bent vandaag helemaal op de fiets de route aan het doen. Ja, mooi weer. Dus even een blokje om. Daar kunnen we gelijk over even kijken, ja. En is het ook nog wel een beetje te doen met de kou of valt het mee? Kou. Valt mee. Prachtig mooi weer. Dus, daarom zijn we ook op de fiets. Ja. Want wie zijn idee was het om dit vanavond te gaan doen? Mijn idee, ja. Ja.